naast Rutger. Rutger is de voorzitter van de stichting Wijtjerok. Rutger, Wijtjerok is al een aantal uren bezig. Hoe verloopt het tot nu toe? Ja, tot nu toe zeer voorspoedig. Het was vroeger druk dan we gedacht hadden. Dus de piek lag een beetje eerder dan voorspeld voor ons. Maar desondanks prima. En kijk naar het zonnetje. We zijn, blijer kunnen we niet zijn met het weer. Een zeer gelukkige organisatie. Heel veel bands. Ik begreep uit een krantenartikel dat jij 1 topper naar IJsendijken wilde krijgen. Deus, ja. Ja, dat was al jaren en jaren een droom van mij. Eigenlijk sinds alles bij elkaar opgeteld denk ik dat het een hele mooie editie voor mij persoonlijk wordt, maar ook voor de hele organisatie. Ik sta hier tussen Ruben en Mario van Triggerfinger. Voor jou is het trouwens de tweede keer dat je op Wijtjerok staat. Ja. Vorig jaar was het met een andere band. Ja, vorig jaar was dat met Sloper, met Cesar Zuiderwijk. En dat was, ik moet zeggen, dat was een hele fijne show. Het was rond 4, 5 uur denk ik. Mooi weer was het. Mooi. Ik heb de show vorig jaar gezien en ik vond het spetterende slagwerk. Dat was fantastisch. 2 topdrummers, dat kon niet beter. Zo spetterend zijn we. Zo spetterend zijn we. Maar vandaag ga je in een andere setting spetteren. Naast me staat Ruben van Triggerfinger. Ruben, wat verwacht je van Wijtjerok? Ik heb geen idee, want het is mijn eerste keer. Geen idee, het is de eerste keer, maar de verwachtingen van het publiek zijn hoog. Daar kan ik niet van meespreken, want ik ben het publiek niet natuurlijk. Maar het ziet er hier allemaal wel goed uit. Ja, het ziet er gezellig uit. De podia, de mensen, ja. En wat er straks voorbij komt, dat zijn natuurlijk de hits. Want in België zijn jullie beroemd, maar in Nederland zeker niet minder. Dus we horen heel wat bekende dingen voorbij komen, denk ik. Ik denk het wel, hè. Ja, we gaan een beetje een set met van alle songs inspelen, van verschillende albums. Ja, en dat is nu voor de tweede keer op rij, dat ik hier 2 keer achter elkaar speel. Maar die stoverij met frieten hier, hoe goed zijn die? Talk to me, random enough. Expectations to fulfill. Wanna take one step beyond the veil. Always fulfill my vanity. Slow hands, dark time, yeah. Wijtjerok is ook sport en spel. Ik
hier naast Nel. Nel is alweer enkele jaren trouw vrijwilliger bij Weigerok. Nel, wat heeft Weigerok nou? Een goede sfeer, het is gemoedelijk, hele goede muziek. De sfeer is voor mij het allerbelangrijkste om hier te staan. Sfeertje, ja, sfeertje, dat is ook wel te proeven. Het is ook vandaag heerlijk weer. Ja. Het is al heel druk. En wat doe jij als vrijwilliger? Ik sta bij de ingang en ik doe het scannen en ik doe de bandjes. Dus dat betekent dat je zo'n beetje iedereen ziet binnenkomen? Het mooie is van iedereen die binnenkomt dat ze nog heel blij zijn en dat ze enthousiast zijn. Dat je hebt altijd vrolijke mensen. Druk is het? Het is heel erg druk. Wat zeg je? Het is heel erg druk. Heel erg druk, druk wat het publiek betreft. Maar hebben jullie het ook al druk gehad met beveiligen? Nou, wij hebben druk met tassencontrole en andere controles zeg maar. Hè. Dus de ene keer heb je de hele volle rij staan en de andere keer zakken er weer even af en dan kun je weer aan de gang. En zijn er nou ook, jullie controleren alles, dat is ook goed tegenwoordig, want alles moet beveiligd worden. Maar komen jullie nou ook speciale dingen tegen? Ik ben nog niet echt speciaal iets tegengekomen buiten. We komen wel eens dat ze een jointje bij er hebben. Zo'n tweede hand, die eigenlijk niet mee mogen op het terrein. Want ja, spuitbussen mogen niet. Maar ja, de meeste mensen vergeten dat. Ja, dus dat neem je mee. Maar ja, die moeten wij in beslag nemen. Mark is in het dagelijks leven actief voor Omroep Zeeland, maar vandaag heb je een heel andere rol, Mark. Ja, ik ben inderdaad niet in functie vandaag bij Omroep Zeeland. Ik ben presentator als vrijwilliger, wat ik al een jaar of 6 doe. Ja, kondig ik de bands aan en ook weer af. Ik ben de presentator van het festival. En wat is nou het leuke van een bandje aankondigen? Naar mijn idee is dat alleen maar zeggen van dames en heren, hier is, maar het is iets meer, denk ik. Nou, dat is maar een hele kleine rol. Wat je vooral moet doen is, als er mensen halverwege op een veld staan of achterin, wil je ze naar voren trekken. En dan moet je dus met je stem dat doen. Want ja, voor een leeg veld gaan spelen gaat dat niet. Dan moet ik zeggen, vandaag hier, dat is totaal niet moeilijk. Want echt, ze staan al meteen op de eerste rij. Ja, en als presentator ook een beetje, je moet het tijdschema een beetje in de gaten houden. De functie is klein, maar wel belangrijk voor het goede verloop van het festival. Ja. Verdiep je je ook van tevoren in de bandjes? Ja, heel erg. Maar dat is ook het leuke van, ik ben ook echt een muziekliefhebber. Ik ga heel veel naar live muziek toe. Dus net als vandaag, ik denk dat ik 60% kende ongeveer. Daar ga je dingen opzoeken. Je gaat nog eens een keer laatste albums ga je opzoeken. En ik zoek wel eens interviews op waar ze leuke dingen waar ze zeggen. En dat vind ik heerlijk. Ik bedoel, dat ze wel in ieder geval wat de grootste flater om bijvoorbeeld kan hebben om een bandnaam verkeerd te zeggen. Dat lijkt me echt de grootste nachtmerrie. Ik heb dat wel eens een keer gezien. Dat de presentator zei, nou hier kom Flipje Flip, terwijl er een totaal andere band. Ja, dat moet je natuurlijk niet hebben. Je moet je eigenlijk goed verdiepen erin. Geen Lucifer natuurlijk, maar passie van een uur. Hier is